sai. Потом при полками. Полками готовы не готовы. Alleen maar nat mooi. Aan de kant! Aan de kant, Owens. Nou, schrijf op! Wat is dat? Ja, naar beneden! Jan Indrek, steek je kop in! Kom, Chris. Kom. Kom Jan Indrek aan. Ja, daar. Voeten. Kom in Jan Indrek. Fare bene! I could tackle Saeed. I tried to. I could tackle though.
Speri, jak to tady, Rojsko. Ty, ty jdeme ke